En maar praten, en maar praten, en maar praten, en maar praten. Het gaat er om, het gaat er allermogend heen. Want de lui die kunnen praten, dat niet laten. Ook al zegt ze meestal niks, geen zin als meer. Ja, dat samen zou ik maar zeggen, wat ik zeggen wil ik zeggen. Ik wil zeggen, dat is echt geen flauwekul. Wat bedoel ik, dat bedoel ik, en dat is het, en dat doet het. Wat ik zeggen wil, het is me toch een spul. Automobilisten hebben het maar zwaar. De benzineprijzen staan op recordhoogte en dat lijkt voorlopig ook zo te blijven. Dit raakt natuurlijk ook bezoekers van de Wiegense markt. Veel te hoog, jongens. Veel te hoog. 2 euro. Een litertje. 15 kilometer rijden. Oh, daar hou ik mij helemaal niet mee bezig. Maar ik denk wel dat het heel vervelend is. Rijdt u auto? Ja, ja. Maar dan merkt u het toch? Ja, maar ik rij maar 1 keer in de week dat ik hem nodig heb. Dus. Daar kun je niks aan doen, hè. Het is gewoon zo. Rijdt u niet minder dan nu? Nee. Ik fiets veel. Ja, het is eigenlijk natuurlijk helemaal niet nodig om zoiets te doen. Ja, alleen de regering wordt er rijk mee. En bedoel, voor de rest, wat heb je er rijk aan? Mensen die naar de werk moeten. En dat soort zaken die mijn auto's hier rijden wat niks kost. Die proberen elke week rond te komen om benzine erin in het ding te gooien. Om naar het werk te gaan. Omdat die 6 jaar, dan moet je met de bus. Er zijn dingen bij, daar kom je helemaal niet met een bus. Nee. Op industrieterreinen. Nee. Ik gebruik geen benzine. U rijdt helemaal nooit auto? Ja, mevrouw wel. Ja? Ja. Maar die merkt dat natuurlijk ook in de portemonnee. Ja, dat klopt. Dat is mijn portemonnee niet. Dus ja. Ja. Maar ik gebruik weinig benzine. En ik ga meestal met de fiets. Het is een kwestie van energietekorten. En dat is de oorzaak dat die benzineprijzen stijgen. Dus waar een tekort is, stijgen de prijzen. Nou, dat is niet prettig natuurlijk. Nee? Nee. Maar wat moeten we eraan doen dan? Ja, wat moeten we eraan doen dan? Ja, ik denk toch wel dat de belasting daar toch nog wel vrij hoog op is. Ja. Dus dat zou misschien eens aan de beneden kunnen. Maar we kunnen ook minder rijden. Dat kan ook. Maar ja. Ik denk dat mensen misschien toch al wel minder rijden. Ik weet het niet. Echt voor je plezier weet ik niet of je rondjes gaat rijden. Het zou mooi zijn als een kwartje van Kok een keer terugbetaald werd, hè? Dan waren we er in ieder geval met een kwartje al naar beneden. Maar dat ben ik niet voor, ja. Nee? Ik ben er niet voor om te drukken. Ik ben er hier voor om muziek te maken en te wandelen. En verder is niks. Ja, een kwartje van... Ja, minstens een kwartje. Ja. En de benzine, ja, wat jij zegt, minder rijden. Ja. Ik zit nog steeds op die 1000 euro van Mark Rutte te wachten. Ze moeten vanuit de regering met deze tijd, moeten ze gewoon zeggen, joh, we doen een kwartje of 50 cent eraf. Wat zijn met de hoge heren van de Shell, van die benzinemaatschappijen, die hebben die prijs opgedreven. Dat hebben we nooit terug gehad. Nee. Dus daar zit echt wel wat in, dat zou wel mogen, ja. Maar die gasprijzen gaan ook zo omhoog. Neemt u nog maatregelen? Oh, dat heb ik al jaren terug gedaan. Ja? Ja. Wat? Warmtepomp, zonnepanelen. Dus ja. Gebruik niet veel gas meer. Alles dubbele ramen en alle muren ingespoten. Ja. En verder kan ik er niks meer doen. En de deur dicht houden en de gordijnen. Ja. Nee, niet vanwege de prijs, maar meer vanwege het milieu. Ja. Ja. Dat wel. Dat wel. Dat ik hem wat, als ik niet thuis ben, dat ik hem naar beneden zet, mijn verwarming. Ja. En s'avonds ook eerder naar beneden? Ja, heb ik wel gedaan. Ja. Ja. Misschien net een graadje lager zetten, verwarmen. Ja, de ramen toch. Je moet wel goed luchten, maar je kunt daar wel wat op letten natuurlijk. Ja. Maar ja, ook dat houdt een keer op, hè, want je gaat ook niet in de kou zitten. Warm is warm. Ja, lekker is lekker. En wat betekent dat nu voor u? Wat geeft u nou per maand meer uit? Ja, ik zou het eerlijk gezegd zo 1, 2, 3 niet weten, maar natuurlijk meer. Want je blijft evenveel rijden, dus de kosten zijn hoger. Ja. Maar u gaat niet minder rijden daardoor? Ik ben niet minder gaan rijden, nee. Jawel. Ja? Ja, dat merk je wel. Met alles natuurlijk. Het is niet alleen de benzine, hè? Alles is 4% duurder, hè? Alles is duurder en dat merk je echt wel. Ja. Ja, ja. Ik rijd zo weinig, hè. Ja, u rijdt weinig. Als ik hem 40 euro benzine ingooi, dan rijd ik hem rond. Waar houdt het op? Ja. Dat is de grote vraag. Ja.